zou springen, neem eens op te zingen, dat zijn geen hoe als hart. Hoeveel stukjes op hoe ik naar la en zit, als weet hoe ik die teksten helemaal en het. Nu als we echt gezongen, is nu eens op je lap, misschien weer van jij. Hey, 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 wat is de beste mens? Hey, la, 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 die is van hout. Oh, hey, oh, wat dat bij de pietje piep. Oh, hey, oh, dat klinkt ik oud. We houden van die shit, dan laat zo'n hekje liggen weer. Maak er een beetje lastig, want dan rusten van die shit. Oh, hey, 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 wat is de beste mens? Hey, la, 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 die is van hout. La, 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 la. Oh, hey, oh, hey, oh, hey. La, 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 la. Oh, hey, oh, hey, oh, hey. En doe maar iets wat open, want deze is maar weer lopen. En wat de noeden zit. Mijn stukje werk.